Goed, we zijn compleet. Welkom dames en heren. Mooi gezelschap denk ik. Ik denk het ook. Gemengd gezelschap. Ja, dat is wat anders. Nou, zo is het ook. Dat is wat anders, Simon. Ik heb besloten dat we dan in 2 ploegen eerst met 2 kraakperswagens gaan. Dat we beide aan de kant beginnen. Nou, en we houden wel in contact met dat we naar elkaar toe werken en waar we gebleven zijn. Ja. Nou, ik denk dat we het dan wel dat we het hierbij laten. En dat we er met z'n allen mooi voor gaan. Ik wens iedereen veel succes. Weet je, alle troep naar de weg te blazen. Ja. Ja. Door de hele stad heen. Ja, dat is leuk werk. Blaast wel eens wat meisken op 4? Nou, dat net niet, maar ik zie soms wel eens wat kledingstukken heen en weer bladeren. Maar dat hoort bij het vak. Wat rokjes omheen? Maar het kan wel, maar dat doen we maar niet. Nee, we houden het sociaal, het werk. En die maat is mooi, de blazer. Ja, ja. En Noos is mooi in de cabine. Ja, moet je vak leren, hè? Zeggen ze dan. Dus ja, nou, de jongen is bezig met de vrachtautorijbewijs. Dus ja, wie is tegen volgend jaar? Dat hij dan mag rijden. En dan mag je ook blazen? Nee, dat denk ik niet. Nee, dan ga ik op een andere veemachine. Dus dat komt wel goed. Cambuur! Hoort er ook bij. Zijn we op televisie? Nee. Maar wel een opnemen. Hé, Dorothy films. Cameraman. Kan je even fun blazen? Ja, dat kan wel. Oh, we zitten weer terug naar de weg te blazen. Ja. Ja, mag wel. Lukt dat? Ja, als je daar helpt wel. Lekker werken toch? Ja. Ja, je moet het met z'n allen doen hè. Anders morgenochtend moet het weer schoon zijn, dus ja. Anders blijft maar liggen. Dus het is ompakken? Ja, natuurlijk. Ja, heerlijk. Ja, hè? Ja. Heerlijk zelfs. Ja, heerlijk. Even lekker in het zweet werken. Ja. Ik heb er ook zo'n filmpje, hé. Oh, die fiets van Lucky. Hé, dit is allemaal nog een filmpje. Hé, die kan het nog eens allemaal net. Dit is wat Lucky, hè? Ja. Doe je het Lucky? Hoi. Zo. Hallo. Hoi. Hey. Hij is altijd zo verloren nacht van een vrouw hier? Soms wel, soms niet. Hij is fucking lekker. Ja, je hoort het. Kale Bassie. Nou, Koningsdag super top. Schoonmaken is iets minder, maar het hoort erbij en zo. Wat is dat voor stok? Lekker man. Is je eigen stok ook zo aardig? Oké, doei. Maar dit jij erbij op z'n naai, hè? Ja, elk jaar weer. Dan gaan we er weer voor. Dat is wel leuk hoor. Ik bedoel, feesten mensen om je heen, maar het is ook wel leuk om te doen. En, ik vind het wel een van de leukste evenementen. We hebben verschillende mensen allemaal, hè, maar vrolijker dan anderen. Hè? Je doet er gewoon even lekker mee, weet je wel. Ik vind het prachtig. En sommigen die helpen allemaal eventjes mee. Ja, ik nou. Ja. En die willen allemaal even voor de anderen even stoer doen, weet je wel. Even wat ik kan tillen. Nee, dat gaat hartstikke leuk zo. Ja. Dus het is een enorme bende, maar het is net een straf om het op te ronden. Nee, absoluut niet. Nee hoor. Nee. Hier kies je zelf voor. Ja. Dus, het is voor ons het is een beetje ontspanning. Weet je, lekker in beweging. Ja, wij redden ons er wel mee. Ja, dat komt wel goed.
Wat ben je onder van? Nou, wat Jurgen. Wat is het? Is heer van Omroep Friesland. Nog net best. Nou. Maar wat een beetje? Jawel. Ja, je houdt van wat bloemen telen en zo wat heen. En die bloemen die wil ik graag bij parkeerd komen. Die maakt die. Ja, ik zie een hobby, ja. Ja, dat is wel leuk dat je dan ben je wel speciale keertknozen dan. Oh ja, speciale, dat wil ik nog net. Maar. Ja toch? Ja, maar de mooie keertkomers en ik wil ook een mooie keertkomers hebben. En dan wordt het ook net mooi. Dus ja. En waar gaan die knozen dan heen? Hè? Nou ja, gewoon om. Nou, paaien en wietmaasem en magam. Ja, dan maar kijken wie het hem moet. Ja. Dat, Nee, mag ik nog de PC, leverde je daar al op? Nee, dat is Flintjes, hè? Ja. Ja, ik denk dat ik weet niet wie je maakt. Ik wil het net weten. Is dat nou een ambitie? Maak een nee, shirt. Nee. Dat, als je nou van de PC maar als je net van de PC, dat, nee. Dat is mij, Jolly.